eerste deel had ik gevraagd om te kijken nog eventjes in het programmaboekje. Dan vindt u heel veel informatie van Diego's. Dat kan nog altijd gebeuren. Dat natuurlijk, maar in het programmaboekje vind je ook een soort concertagenda. Dat zijn 3 dagen. Die staan onder Symfonie Orkest. Informatie daarover. Een drietal data die toch wel van belang zijn voor het komende jaar. Dat is zaterdag 31 januari. Dan is nog een keer opvoering van het One World van Carl Jenkins. Dan zaterdag 7 maart, dat is in de Toren om 8 uur het jubileumconcert 80 jaar John Rutter. En zondag 22 maart 2026 in de Sint-Janskerk op het Vrijthof in Maastricht het jubileumconcert voor 80 jaar John Rutter. Dus als u daarbij wil zijn, kijk even op de site van productiehuislimburg.nl. U kunt er ook scannen in de code die daar staat. Dan vindt u alle informatie die nodig is voor die concerten. Dus 31 januari, 7 maart, 22 maart bent u van harte uitgenodigd. Toch even gezegd, we zijn al 15 jaar georganiseerd in het Productiehuis Limburg. De grote trippelconcerten, de grote concerten zoals het vanavond ook plaatsvindt. En we hebben eigenlijk vandaag ons 15-jarig jubileum, 10-jarig jubileum, dat we hier zitten in Mondoverde in Landgraaf. Dus dit is wel heel mooi om te benoemen. Voorheen werd het gepresenteerd en begrepen door Harry Leunis, de huidige burgemeester van Vaals. Dus wie weet wat u misschien zit van deze tussenblad. Goed, dames en heren, we gaan beginnen met het Symphonic Adiemus. Dit nieuwe werk heeft veel Afrikaanse invloeden. Het wordt als het meest geliefde werk van Carl Jenkins beschouwd door het publiek. Echter in deze vorm niet vaak uitgevoerd in Nederland. Dirigent Steven van Kempen werkt samen met Jenkins aan de uitvoeringen van Adiemus en andere oratoria voor Nederland, België en de Verenigde Staten. Al sinds 2008 is Steven actief uitvoerder van alle oratoria van Jenkins met groot koor, solisten en orkesten. De speciale vraag van Jenkins om zijn oratoria in 3 landen uit te voeren is dan ook een speciale eer voor zijn werk en dirigentschap in Nederland en België. Adiemus is een serie albums. Het is tevens de titel van het eerste nummer op het eerste album Songs of Sanctuary. Elk Adiemus album is een verzameling muzikale werken met harmonieuze vocale melodieën tegen een orkestrale achtergrond. Er zijn geen teksten, behalve door Jenkins bedachte lettergrepen en woorden gezongen door vocalisten. Veel van de woorden doen qua klank Latijns of Afrikaans aan. De kern van het concept van Adiemus is dat de stem alleen maar moet functioneren als instrument. De oorspronkelijke Adiemus-reeks werd enorm populair na de lancering in 1994, mede door het gebruik in de reclame, zoals de tv-spot voor Delta Airlines. Dat hoort u zo meteen in het derde deel van het Adiemus. Daar hoort u waarschijnlijk de bekende melodie terugkomen. Dus let u daar even op. Het totale werk, en daar kom ik niet meer tussendoor uiteraard, dat bestaat uit een 12-tal delen. En wij vragen u heel vriendelijk om tussen die 12 delen niet te applaudisseren. Dus probeer het applaus echt op te sparen voor na het 12e deel en dan mag je bij mij helemaal losgaan. Maar tussen de werken door, gelieve, niet te applaudisseren. Deel 11, het hymne, dat wordt door het concertkoor opgedragen aan Rut Vijzen Groene, want die is helaas 14 augustus op 64-jarige leeftijd plotseling overleden. Dus 11e deel hymne wordt opgedragen voor Rut bij deze. We gaan luisteren naar het Adiemus, een prachtige project met het concertkoor, het oratoriumkoor, het symfonieorkest, concertato en alles onder leiding van Steven van Kempen.